plaats de komende dagen. Ze zitten in hoogzoer, een en al groen. En gelukkig ook blauw in de lucht. Mooi, hè? Ja. Ja, ze zouden zo weg kunnen vliegen. Ja. Hè, we zitten niet voor niks in hoogzoeren, hè? Kijk, deze dan, Govert. Die hadden mijn opa en oma vroeger. Ja, die stond bij jouw zus dan. En die staat nu bij mijn zus. Ja. En die ruikt nu nog, na 80 jaar, naar koffie. Ja. Ja, bijzonder, hè? Volgens mij kwamen we daar vroeger al op schoolreisje. De Echoput. Ging je in de put. Maar dan was er zo'n zinnetje. Wie is lekker gegeten, hè? Zalm. Zalm. En wat heb ik gegeten? Hoen. Jij hebt wild gegeten. Heel Ree. Wild. Ree heb ik gegeten. Zeg, kleine Ree met je reebruine ogen. Die keken de jij jager aan. Jij moet gewoon gek doen, hè? Nee, dat is een liedje. Is een liedje van de Salvera's. Ja, I know. Twee reebruine. We gaan even naar Napoleon. Napoleon? Ja, kom. Nee, naar zijn broer. Lodewijk. Le roi d'Hollande. Kom. Vive l'empereur. Hoera. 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 Jij moet dat lezen, hè? Je moet altijd alles lezen en dat is heel vermoeiend. Ja, daarom wil ik ook niet met jou naar een museum. Nee, want ik lees alle bordjes en dan ben ik naar één zaal doodmoe. En dan kan ik nog heel lang kijken en alles in me op. Ik ga op een bank zitten en ik kijk. En jij kijkt en je zegt mooi en dan loop je door. En nee, ik wil ook. Ik lees ook wel, maar ik lees niet alles. Daarom word jij moe en dan moet je alweer weg. Dat is ook zonde. Fais ce que tu peux. Advienne que pourra. Doe wel en zie niet om. En zo is dat. En dat is hem dus. Hey, hij lijkt wel op zijn broer, hè? Hij lijkt op mij. Hey, Govert. Weet jij waarom hier een bord staat? Moskou 2390 kilometer en Londen 514? Dit waren gewoon wegen waar mensen van zo ver hier langskwamen. Okay. En die waren onderweg vanuit Moskou via Berlijn. En werd daarom die echoput aangelegd? Over 's Heeren wegen. En de echoput was een drinkput voor de paarden van het leger. Dat hotel is in de plaats gekomen van een theehuisje. Ja. En dan heeft hij achter waarschijnlijk, waar nu de auto's staan, een speeltuin gelegen. Zou helemaal goed kunnen. Gaan we navragen. Gaan we navragen. En als we willen, kunnen we ook nog... Zullen we een potje schaken? Kunnen we een potje schaken. Lieve Govert, dat moet je toch onderhand weten. Ik kan niet schaken. Kan jij schaken? Nee, ik kan niet goed schaken. Maar ik heb het geleerd uit het boekje van professor dr. Max Euwe. Ja, dat wereldkampioen in de jaren 30. En die gaf een boekje uit. Oom Jan leert zijn neefje schaken. Ja. Ja, de veuve moet daar misschien achter staan. Dat is wel leuk, zeg. De veuve zit in de kliko. Maar dat ze niet afgedekt zijn, ze zijn ook voer voor rijders. Ja, dat zou je zeggen, hè? Het ziet er allemaal heel verzorgd uit, hè? Mag het wel 5 sterren? Ja, het is 5 sterren. Doe maar luxe van Brakel. We hebben het nergens aan uitgegeven. Bos voor ons alleen. Het is een bos, het is een kroondomein. Kun je ook zien, hè? Er gaan overal kroontjes op de grond. Dag mevrouw. Dag mevrouw. Dag hond. Dag. Lekker naar je zien. Hey. Zijn jullie samen aan het filmen? Ja. Leuk hoor. Leuk hè? Hebben jullie vakantie op de Veluwe? Ja. Nee. Wat heeft u een lieve hond? Maar, die loopt hier natuurlijk elke dag, of niet? Ja. Ja. Nou ja, dat is een mooie plek. Ja, zeker. Hier zitten altijd wel best wel veel zwijnen en herten. Oh ja? Oh, kunnen wij die ook tegenkomen? Nou, zwijnen misschien nog wel, maar ja, herten? Ja, als het morgens op tijd gaat wel. Oh maar ja? Of 9 gaan of zo. Ja? Oh, ja. Die mevrouw met die hond die we net tegenkwamen, die zei dat er hier heel veel herten en zwijnen zitten. Maar dan moet je vroeg op staan. Maar dan moet je vroeg op. Nou, dat gaan we echt niet doen. Die koning is wel slim geweest, want koning Willem I kreeg dit in 1813 toen hij koning werd van de staat. Dan waren we zo blij dat hij koning wilde worden. Mocht hij dit hebben? Ja, mocht hij hebben. En maar wij mogen er wel wandelen, gelukkig. Nee, maar daarna hebben ze het verkocht aan de staat, de slimmerik, hè. Uh-huh. En ze hebben wel allerlei gebruiksrechten behouden. Een hele oude boom. Mooi, hè? We hebben lekker koffie gedronken in Hoogzoeren. Hier is gewoon helemaal niemand. Alleen wij. En de stilte. Je bent wel een echte wandelaar zo met je rugtas. Echt,
echt wel. Hoi, Goel. Hey, hey. Graaskoppen. Ook hier. Hè? Ja. Waar zijn we? We zijn in Uddel. Bij het Uddelarmeer. Nou, laten we maar eens naar het Uddelarmeer gaan kijken. Even uddelen. Vakantie in eigen land. Het is eigenlijk hartstikke mooi hier. Hè? Als je in Zwitserland tussen schapen loopt, laat je dan heel Nederland zien. Ja, dat is waar. Dit gebied is ook glooiend en zo. Dus je hebt al heel gauw het gevoel. Ik ben met vakantie. Ja. Ja, dit is echt een heel mooi beeld. Nee, ik wil hem eigenlijk ook niet. Nee, loopt hij weg van je? Ja, nee, hij gaat wel. Ja, dan maar weg. Leuk dat jullie even tijd voor ons hadden. Ja. Grafheuvels. Hier liggen dus mensen begraven, Govert. Ja, 2000 jaar geleden. Een stuk of wat hier. Ja. En dat zijn mensen uit, want ik zag ook dat dat meer hier, dat is uit de ijstijd. Ja, nou, die tijd dan. Het gaat wel iets harder regenen nu. Kijken alsof het niet regent. Lekker weg in eigen land. Wat een regen. Ja, het regent. Wat we gaan even zwemmen, Goof. 100 meter. In een 5 meter bad. Maar lekker is het wel. En, wat hebben we hier nog meer? Ja, moet ik even mijn zwembroek uit? Nee. Ah, dan gaan we straks ook even in. Lekker de sauna. Oeh, het ruikt dat lekker. Ga dicht, anders gaat de warmte eruit. En gaan. Niet te dichtbij. Je moet wel zwemmen. Ik wil een beetje charmant zijn, hè? Heerlijk. Ik wil dit thuis. Lekker. Oh. Zo. Dat was lekker. Echt heerlijk. We hadden het zwembad geheel voor onszelf. En ook in de sauna gezeten. Dat zien jullie vast wel aan mijn kleurtje. Nou staan we op de film trouwens samen. Oh jee. Niet te ver lopen, want we moeten het hele stuk over. Ja, we moeten ook nog terug. Dat en is ook zeker niet. Dus dat gaan we gaan planen. Dus je kan hier wel echt wel verdwalen hoor. Heb je al een hert gezien, Govert? Nooit. Nee. Hij heeft niet hert. Nee, niet meer. Zullen we teruggaan? Anders lopen we wel heel ver, hè? Nou, als je overspannen bent, moet je hier naartoe, hè? Het waait hard, hè? Jemig. Maar de zon schijnt ook. Zo heerlijk hier. Daar gaan we vanavond eten, hè? Ja, lijkt me een goed plan. Leuke plek. Hier is ook vakantie, hè? Goof, zo. Mooi, hè? Een Italiaanse aperol. En een Italiaanse aperol. En een Italiaanse espresso. Zo is dat. Lekker, joh. En af en toe kan de jas ook uit, hoor. Nou, ja, eventjes. Ja. Ja.
Nu is het weer heel warm. Ja. Zonnebril op. Zonnebril op. Kijk. Jasje uit. Heerlijk.